CRA ziet nog steeds vertragingen. De Curaçaose Restaurantassociatie zegt dat ze na een recente vergadering met de minister van SOAW tevreden zijn over enkele punten die de overheid heeft genomen. Maar er zijn nog steeds knelpunten. Op dit moment dient bij een aanvraag eerst een bevestiging te worden verkregen van de vacaturebank bij SOAW. En dat is een proces dat tot maximaal 5 weken kan duren, aldus de restaurantassociatie. We zien niet wat de toegevoegde waarde hiervan is, juist omdat er een duidelijk tekort is aan personeel. Daarnaast blijkt dat de afhandeling van een aanvraag voor een tewerkstellingsvergunning soms kan oplopen tot 4 tot 5 maanden. En deze vertragingen hebben directe gevolgen voor de horeca. Hoe langer het proces duurt, hoe moeilijker het wordt om de kwaliteit van service en continuïteit te waarborgen. Aldus de CRA, die wel verheugd is over de opheffing van het moratorium.